Hallo beste fans. Omdat er een heleboel verzoekjes opnieuw waren, besloot ik om een Macho Man Ode aan de Fans The End deel 2 te maken. Dit is voor de fans van Macho Man, die altijd hebben geloofd dat hij rappen kan. Net als Tupac of Eminem, een echte G als 50 Cent. De fans hebben altijd in hem geloofd, want Macho Man is nooit verdoofd. Hij doet geen drugs en zeker geen pillen. Respect is iets wat hij alleen zou willen. Heb je een beetje pijn, denk dan aan zonneschijn, dan zal je meer gelukkig zijn. Nog een keer het refrein, heb je een beetje pijn, denk dan aan zonneschijn, dan zal je meer gelukkig zijn. Want lachen is zo fijn. Macho Man zijn fans zijn niet te tellen. Hij gaat ze nooit teleurstellen. Macho Man fans, ik ga nu iets vertellen. Een beetje rap, dus wat sneller. Want ik rap even snel als een tijger. Vliegen vlug als een reiger. Haters maak ik platter als zeigen. Macho Man is een echte krijger. Heb je een beetje pijn, denk dan aan zonneschijn. Dan zou je meer gelukkig zijn. Nog een keer het refrein. Heb je een beetje pijn? Denk dan aan zonneschijn. Dan zal je meer gelukkig zijn. Want lachen is zo fijn. Ja, lachen is zo fijn. Peace, man. En dit is nummer 2. Ode aan de vrachtwagenchauffeurs. Yo, ik ben Macho Man, de schrik van Bulzen. Ik heb respect voor vrachtwagenchauffeurs. Ze werken hard in het wit of zwart. Ze leveren pakjes, legaal of illegaal. Ze worden soms bestolen door Duitsers of Polen. Ze hebben soms platte band of staat een vrachtwagen in brand. Ze hebben lange dagen, maar ze weigeren om te klagen. Ze vervelen zich soms, maar dan zingen ze liedjes van Macho Man. Iedereen is stom. Het is moeilijk om te plassen of te kakken. Of zelfs frieten te bakken. Daarom gaan ze naar de frituur of halen ze eten uit de muur. De vrachtwagens hebben bedden waar ze in slapen. Net zoals de apen. Maar het zijn geen apen. Wel mensen. Mensen zoals u en ik. Mensen met soms dikke pensen. Zonder vrachtwagenchauffeurs kunnen producten niet worden geleverd. Maar ik ben Macho Man. Ding ding ding. Ik heb respect voor hun. Ding ding ding. Groetjes aan Hendrik du Camion. Yo. Peace man. Oké, en dit is nummer 3. In dit jaar hebben we veel gelachen en getreurd. Het einde was er iets wat er niet vaak gebeurt. Alphonse Boys 3 werd kampioen. De winnende goal kwam van Geno zijn schoen. In de kwartfinale was het onze rode ridder Jasper die scoorde.
Maar hij voelde in de finale een hand die tegen zijn ballen boorde. Als trainer was Sander Bollebakker iemand die veel beloofde. Hij was ook degene die de beker voor alle teams van hun neus wegroofde. Moritz heeft nu zijn eigen Halfvoort zaak. Hij is ook degene voor wie ik de trapnummer maak. Robert Jan zijn oliebollen smaakte dit seizoen lekker. Als hij weer een eigen doelpunt maakte, baalde hij als een stekker. Aan wie het team ook veel te danken had, was Sebastian de Larie. Hij lag vaak over de tegenstander zijn knie. Dit seizoen is dan eindelijk ten einde gekomen. Zelfs Jasper de Laat had dit nooit niet durven dromen. Hij zei dat hij vanaf de middenstip een doelpunt wist te maken. Maar hij wist zelfs niet nooit zo'n 5 meter het doel te raken. Ik ben Mathieu Man en wil jullie feliciteren. Jullie van Alphense Boys zijn toffe peren. Proficiat. Peace, man. Oké, en nu komt nummer 4. Ik ben KRC Genk supporter, maar dit is een ode aan de fans. Ik ben eigenlijk niet voor STVV, maar een fan vroeg mij om dit liedje te zingen, dus mijn excuses voor de KRC Genk fans die ik nu ga teleurstellen. Wat een beweging, wat een leven, breng jij in onze stee, bij ieder kamp, bij ieder streven, blauw-geel, wappert de vlag, een hand in hand zonder verslagen. Verbroederen wij steeds op de dag. Dat koning voetbal opkomt dagen en daarom roepen we luid. Bij iedere kogel op de muit. Vooruit STVV. Neem jij de puntjes mee naar onze Trudostad STVV. Hallo Le Canary. Een goaltje, 2 of 3. Het spel is net, het gaat van maat op maat. STVV is steeds paraat. Supporters trekken op. Met moed en geestdrift langs de banen. Sint-Truiden hoger op. Van stad tot stad wappert de vanen voor onze maatschappij. Steeds in de bres is onze leuze. En daarom roepen we luid bij iedere kogel op de snuit. Blauwe God is kampioen. Blauw-geel is kampioen. De toekomst brengt ons mooie dagen. Bij ieder nieuwe seizoen zullen we vier ons kantje wagen. Daarom zingen we blij. Er komt een wolkje ons bedaren. Spoedig verandert dan de tij. Om in ons hartje vreugd te baren. En daarom roepen we luid. Bij iedere kogel op de muil. Yo. Peace, man. En dit is nummer 5. Yo, ik ben Mathieu Man. De schrik van Beulze. Dit liedje is voor mijn fan. Dobbelare Jarne. Niemand kan tegen Jarne op. Ik sta aan de top. Mathieu Man zingt het lied omdat hij dat verdient. Hij is een goede vriend van mij. Niemand kan ertussen komen buiten hij. Laat ons met rust of sla op de vlucht. Ja, ik ben Jarne Stijl. De schrik van eigen Beulze. Jarne Stijl. Ding ding ding. Overal waar ik kom. Barst een bom, niemand weet het, want ik ben de bom. Yo, ik maak dit lied, want ik heb verdriet. Yo, ik ben Jarne Stijl. Peace, man. En dit is nummer 6.
yo, ik ben Macho, man de zwager van Belzen. In de club staan alle chickies bij me te filmen. In de club staan alle chickies mij te filmen. Flessen worden gepopt, door de paparazzi word ik gespot. Maar ik rap in de naam van de van YOLO. Ik zit niet in een gang, nee ik ga solo. Miljoenen aan mijn hoofd en al mijn werk wordt geloofd. Jamie Sanders is een leuke kerel. Het is een droomkerel. Ik ga niet bij Young Money, nee ik blijf friel. Nee, er is geen deal met Mike, met Michiel en Lille. Uit Sissen, Chernobyl, wat een debiel, wat dat hij neerviel. Hip hop, I am hip hip hip, hip hip hip, I am Philippe. Dit is niet voor mij, dit is voor u. Ik eet graag grijsaarten en geef graag over. Ik ben de echte shit, je weet hoe het zit. Slijpschutter, represent Bilzen. Don't mess with us, of je hebt een op je bus. Ik heb swag, YOLO en nog veel meer. Nee, het is niet voor één keer. Het is voor meerdere keer. Ik ben een zotte sputter, gekke man. Je weet zelf, YOLO, zind op Marco Polo, rijmde Marco Polo. Yo, peace man. En dit is nummer 7. Judo is een heel coole verdedigingssport. Het gaat om de techniek, snelheid en kracht. En vooral evenwicht en stabiliteit. Geschiedenis. Judo is uitgevonden door de Japanse grootmeester Jigoro Kano in 1832. En is de laatste eeuwen heel populair geworden. Nog een laatste ode aan Kamikawa Daiki Riki Nakaya, Kasbat Batar en Teddy. Shiner is de best. Respect voor hem en Macho Man, want ze zijn allebei best leuk. Respect voor de gay Maarten. Oké, en dit is nummer... Yo, peace man. Oké, en dit is nummer 8. Hi, wij zijn de Keties van Giro, Ambos, Wijn, Aarde. Van onze leiding hebben we enkele jaar opdrachten gekregen. En u kan ons daarbij helpen. Nee. Wacht. Dit is fout. Dit filmpje komt van Giro, Ambos, Wijn, Aarde. Sorry, ik zat even fout, maar ik zal het even opnieuw zingen. Beste Pieter en Torben, jullie zijn super toffe leiding. En jullie keties willen jullie nooit vervangen met andere leiding. Al blijft het jammer dat jullie niet mee geweest zijn op Ketie Bivak. Hierbij wil ik u mededelen dat de super toffe keties van Giro Ambo hun opdracht voltooid hebben. U mag ook altijd... Oké. Dit was het. Yo, peace man. En dit is nummer 9. Hallo, ik ben Macho Man de Schrik van Bilzen. Ik wil graag mijn respect tonen voor Wouter en Tristan. Zij zijn de Schrik van Kontig en Deurne. Deze jongens kunnen alles aan. Ze drinken graag bier en houden van feesten. Ook vinden ze Laurie een geweldige griet. Yo, peace man. En dit is nummer 10.
Eentje voor Pieter Vermeire. Hij is Pieter van de VVV. Hij drinkt bier voor twee. Zijn bijnaam is Pierke voor Mierke. Hij draait plaatjes op vijven. En drinkt al iets graag een bierke. Soms met zijn broer de Vree draaien ze plaatjes van de grootste zaal tot het kleinste café. Hij heeft altijd in de KSA gezeten. En dronk daar koffie met een snor. Dat zal iedereen wel nog weten. Yo, peace man. En dit is nummer 11. Hey lieve Halina, je bent zo mooi. Ik zie je daar staan. Een echte king en geen toy. Je buik en je stijl, alles is perfect. Je hebt zelfs een keer op een muur getagd. En dat was nog niet alles, want een keer kwam je op het forum. Iedereen joelde je uit, maar dat maakte mij helemaal niet uit. En waarom doet iedereen stoer tegen Halina? En waarom moet iedereen stoer tegen Halina zijn? Ze zijn soms jaloers of vinden ze haar broers. Een ode aan Remco. VDK, hij is de king uit Pekelma. Op zeker is Halina de king. Dus rap deze beat en swing, swing, swing. Yo, peace man. En dit is nummer 12. Nummer 12 en het laatste liedje van deze Ode aan de Fans, The End, deel 2. Yo, ik represent de Hustlers van TSM, Andreas, Sasha, Antoni en Jan. Elke dag jonkel voor het school. Oei, er plakt nog een tank op mijn schoenzool. Als wij smoren, doen wij dat toe. Elke dag naar school gaan wij pot toe. Op de speelplaats gaan wij rieten hard. Boxjes en een iPod en we zetten ons apart. Shout out naar de scène, hij is een grave gast. Als je iets verkeerd doet, dan heeft hem u vast. Grote liefde naar mijn broeders. En hun moeders. Dree meldt zich af. Fix mij een staf. Yo. Peace man.